Hallo iedereen, ik ben Julie van Campaert Beautycenter en in dit filmpje laat ik jullie zien hoe je een Smokey Eye aanbrengt. Eerst beginnen we met de ogen. Dat is eigenlijk het makkelijkste, omdat er valt sowieso vuil van het oogschaduw op de wangen en dan kunnen we dat daarna gewoon afkuisen en aan het gelaat beginnen. We brengen eerst een primer aan. Een primer brengen we aan om de make-up langer te houden. Dan gaan we foundation op de oogleden aanbrengen en een beetje daaronder. Dan gaan we de foundation afpoederen. En dan beginnen we eigenlijk met de oogmake-up. Bij deze Smokey Eye gebruik ik twee kleuren, een lichte kleur en een donkere kleur. Dan beginnen we eerst met de lichte kleur, die gaan we op het ooglid aanbrengen, dus eigenlijk op de oogbol volledig, tot in de arcadeboog. Daarna gaan we de donkere kleur nemen, daar gaan we een hoekje mee maken, dus echt letterlijk een hoekje, dus tegen de wimperrand in de arcadeboog. Dan nemen we onze blendborstel en gaan dit mooi blenden en er een beetje mee spelen en zo tot een mooi geheel krijgen. Als extra kunnen we ook nog eens het donkere aanbrengen van onder aan het oog tegen de wimperrand om zo mooi door te trekken naar het bovengedeelte en het zo een mooi geheel te geven. Eigenlijk zo'n beetje een cat-eye effect. Wat we ook nog als extra kunnen doen is oogpotlood aanbrengen op de waterlijn. Dat geeft nog een extra effect aan de Smokey Eye. Als we de ogen hebben afgewerkt, dan nemen we ons sponsje, dan nemen we wat primer. En primer is eigenlijk ook een goed middel om het vuil dat op de wang is gevallen af te vegen. Dan nemen we foundation, we gaan over heel het gezicht gaan, maar we gaan altijd dippen, dat de foundation tijd geeft om zich te plaatsen. Als we de foundation hebben aangebracht over heel het gelaat, dan gaan we afpoederen. Afpoederen doen we om de foundation op zijn plaats te houden en het glimmende effect een beetje weg te nemen. Als extra kunnen we nog bronzer gaan aanbrengen om wat meer warmte te geven aan het gezicht, maar dat doen we enkel aan de zijkant van het gezicht. Dan hebben we bijvoorbeeld de 3-vorm die we kunnen gebruiken, dus 1, 2, 3. Dan gaan we contouren. We hebben verschillende manieren van contouren. Hierbij ga ik een poeder gebruiken voor te contouren. Deze ga ik hier aanbrengen, eventueel aan de kaaklijn aanbrengen en eventueel ook nog tegen de haarrand. De wenkbrauwen kunnen we ook op verschillende manieren een beetje meer voller doen lijken. Bijvoorbeeld bij dit model, zij heeft al wel een vrij volle wenkbrauw, dus dan gaan we eerder naar een poedertje werken, dat we gewoon met een poeder het gaan wat opvullen en een beetje meer mooi gaan doen uitkomen, meer vormgeven. Ik gebruik ook een brauwgel. Dat is eigenlijk een soort van gel, maar dan voor de wenkbrauwen, zodat de haartjes mooi op zijn plaats blijven. Dan ga ik nog een lipgloss aanbrengen. Bij een Smokey Eye is het eigenlijk een beetje, oftewel ga je met de ogen heel erover en dan hou je de lippen een beetje naturel. Geef je die een glossje of een matte lippenstift. Oftewel doe je een knaller van een lippenstift en ga je dan de ogen een beetje subtieler houden. Als laatste gaan we valse wimpers aanbrengen. Dat is ook nog wel een leuke extra, omdat dit de ogen nog meer doet uitkomen. En dit is dus hoe je een Smokey Eye aanbrengt. Volg Campaert Beautycenter op Facebook, Instagram of YouTube. Of maak gewoon eens een afspraak.